Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is woensdag 20 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Historische comeback bezorgt niks overtime zege op Cavs in conference. Dankzij een van de grootste comebacks zegens in de NBA playoffs is New York Knicks nog 3 zegens verwijderd van de NBA Finals. In game 1 van de conference finals werd Cleveland Cavaliers met 115-104 verslagen vanuit geslagen positie. Jalen Brunson was de aanjager van een comeback van 22 punten in het laatste kwart en in overtime bewees OG Anunoby de Knicks vervolgens een uitstekende dienst. We hebben vanavond 3 kwarten lang fantastisch basketbal gespeeld. Helaas domineerde zij ons in het vierde kwart volledig. Zo luidde de conclusie van Cavs coach Kenny Atkinson. Na 3 kwart gespeeld te hebben leidden Cleveland Cavaliers met 15 punten en ook het vierde kwart begon voortvarend. De Knicks hadden in de eerste 3 kwarten slechts 4 3-punters gescoord. Schoolbuschauffeur aangehouden om ongewenste benadering kinderen. Een 53-jarige buschauffeur heeft zich vrijwillig gemeld bij de politie nadat ernstige beschuldigingen tegen hem worden geuit over ongepast gedrag tegenover schoolkinderen die hij dagelijks vervoerde. De man zou kinderen in de schoolbus op meerdere momenten ongewenst hebben benaderd. De zaak kwam aan het licht nadat videobeelden opdoken waarop het vermeende gedrag van de chauffeur zou zijn vastgesteld. Volgens voorlopige informatie gaat het onder meer om incidenten waarbij kinderen zich ongemakkelijk en onveilig voelen tijdens het vervoer van en naar school. De verdachte vervoerde onder andere kinderen met autisme. De beelden en verklaringen van betrokkenen maken inmiddels deel uit van een politieonderzoek. De man meldde zich bij de politie voor verhoor. De politie onderzoekt de zaak verder en bekijkt de beschikbare videobeelden. Ook zullen meerdere ouders en kinderen worden gehoord om meer duidelijkheid te krijgen over wat er precies is gebeurd. Wet brandweer Suriname 1993 gewijzigd. Strengere regels en modernisering brandweer. De DNA heeft dinsdag de gewijzigde wet brandweer Suriname 1993 met algemene 39 stemmen aangenomen. Met de wetswijziging krijgt het KBS een modernere en stevigere wettelijke basis voor brandpreventie, brandbestrijding, hulpverlening en rampenbestrijding. De aangepaste wet moet ervoor zorgen dat het korps efficiënter en effectiever kan functioneren bij de bescherming van mensenlevens, dieren, woningen en goederen. Ook bevat de wet bepalingen voor het voorkomen, beperken en bestrijden van branden en het verlenen van hulp in noodsituaties. Daarnaast worden regels vastgesteld voor toezicht op de opslag, bewaring en behandeling van licht, onvlambare en ontplofbare stoffen. Suriname speelt rol bij CARICOM-overleg over Haiti en geopolitieke crisis. Geopolitieke spanningen maken nauwere samenwerking binnen de Caribische gemeenschap noodzakelijk. Dat zei secretaris-generaal Carla Barnett aan het begin van de 29e vergadering van de Council for Foreign and Community Relations. De bijeenkomst gehouden in Yoke Hospitality staat in het teken van internationale samenwerking, geopolitieke spanningen en de veiligheidssituatie in Haiti. Barnett benadrukte dat COFCOR een cruciale rol speelt binnen CARICOM. COFCOR is het orgaan van ministers dat verantwoordelijk is voor de coördinatie van het buitenlands beleid, zoals vastgesteld in het verdrag van Chaguaramas. We zijn allemaal soevereine staten met een eigen buitenlands beleid. Maar we hebben afgesproken onze standpunten maar waar mogelijk op elkaar af te stemmen. Aanrijding Saramakaweg eindigt dodelijk. Politie zet onderzoek voor. De politie van het bureau Groningen kreeg een melding van een aanrijding tussen een bromfiets en een vrachtwagen op de Saramakaweg. Bij aankomst troffen de wetsdienaren beide voertuigen aan. Er was sprake van persoonlijk letsel en materiële schade. Uit het voorlopig politieonderzoek blijkt dat de 41-jarige vrachtwagenbestuurder JS op een bepaald moment al afremde om af te slaan naar de inrit. De bromfietser AS, die in dezelfde richting reed, hield vermoedelijk onvoldoende afstand en botste van achteren tegen het vrachtvoertuig. AS liep bij de botsing een diepe snijwond aan zijn rechterbovenbeen op en klaagde over zijn pijn op de borst.
Zijn 15-jarige doelreiziger, aangeduid als L, liep een sneeuwwond aan haar mond op en klaagde over pijn aan haar rechterbeen. Beide slachtoffers werden per ambulance overgebracht naar het academische ziekenhuis Paramaribo. De doelreiziger mocht naar medische behandeling naar huis. AS werd opgenomen in het ziekenhuis waar hij dinsdagochtend 19 mei